Om meer dan 400 jaar iepenbier basisonderwijs komt van een midje in Twiesel en Ain. Maar pien in het het sluiten ze bij de Lietse Wiemanskwaal de dwarren. Het begruttet de ouders, de docenten, maar vooral de leerlingen. Waar moet je hem nou aansnijden? Naar de bioskop. Ik bij de bioskop. En hoe vind je hem dat je hem nou aansnijden naar de school moet? Net zo leuk. Nee, ik echt net. Linke en Rianne rennen van de midje symbolisch met haar squalgenoten naar de logos van haar nieuwe squaleta. Een soort band joggen het chin op om naar een oorplak te gaan. Maar daar gaan ze in haar oude vertrouwde klasse wie het weinig hoe praat. Wij hadden een hele prutte met de band gewoon. Eerst vond de band het heel erg jammer dat wij uit elkaar vallen. En nu gaan ze sjoen op onze squallen en nu is het toch wel heel nieuwsgierig naar hun nieuwe plakje. Als laatste eerbetoon is in de zandbak op het Schalplein een tietcapsule begroeven der te band. Alle keren wat in het mochten. De capsule zal over een iris zien weer opgegroeven worden. Als je dan ook wel lesjong wordt, die kans is liets. Dat is in de toekomst, ja. Daar ken ik geen zekerheid over aan. Als je mij persoonlijk vraagt, zou je 1 van 3 hier en die hebben een squallen weer in het wissel verschijnen, dan zeg ik nee. Dus helaas, einde verhaal.